wanneer er in een stad op verschillende punten een vuur zou worden ontstoken, hoe klein misschien ook, maar dat ondanks alle weerstand door zou branden, dan zou die stad in korte tijd in lichterlaaie staan. Wanneer in een stad op de meest uiteenliggende punten het vuur zou worden ontstoken dat Jezus op aarde heeft gebracht, en dat vuur zou door de inzet van de bewoners de ijzige kou van de wereld weerstaan, dan zouden we weldra een stad zien die ontbrand is in liefde voor God. Het vuur dat Jezus op aarde heeft gebracht, is Hij zelf, is liefde. De liefde die de mens niet alleen met God verbindt, maar alle mensen met elkaar. Als zo'n goddelijk vuur brandt, dan is dat een voortdurende triomf van God in mensen die zich aan Hem hebben gegeven en die door hun eenheid met Hem ook verenigd zijn met elkaar. Twee of meer personen die één geworden zijn in de naam van Christus, die aan elkaar zonder omwegen en schaamte het verlangen uitspreken om God lief te hebben en die van de eenheid in Christus hun ideaal maken, vormen een goddelijke kracht in de wereld. In elke stad kunnen er van die groepjes ontstaan, bijvoorbeeld in de gezinnen. Een vader en een moeder, een zoon en zijn vader, een schoondochter en haar schoonmoeder. Ze kunnen ontstaan in een parochie, in een vereniging, op scholen, op kantoren, overal. Het is niet nodig dat die mensen al heilig zijn, want dan zou Jezus dat hebben gezegd. Het gaat er alleen om dat ze verenigd zijn in de naam van Christus en aan deze eenheid trouw blijven. Natuurlijk zullen ze zeker niet lang met z'n tweeën of drieën blijven, want het is eigen aan de liefde dat ze zich verbreidt en ontelbaar velen raakt. Iedere kleine cel waarin God ergens op aarde zijn vuur heeft ontstoken, zal vanzelf groeien. En de goddelijke voorzienigheid zal deze vlammen, deze harten van vuur over de wereld verdelen, zoals het haar goed doet, om de mensen overal te verkwikken met de warmte van Gods liefde en hun weer moed te geven. Maar er is een geheim dat het mogelijk maakt dat zo'n vurige cel uitgroeit tot een weefsel en zo nieuw leven brengt in de verschillende delen van het mystiek lichaam. En dat is dat zij die zo'n cel vormen zich in het christelijk avontuur storten. Dat betekent van iedere hindernis een springplank maken. Het kruis in welke vorm dan ook niet passief verdragen wanneer het zich presenteert, maar het verwelkomen en omhelzen, ogenblik voor ogenblik, zoals de heiligen doen. Zeggen wanneer het komt: dit wilde ik, Heer. En nadat we ons ja aan de Heer hebben gegeven, moeten we het ogenblik dat volgt ten volle beleven, niet aan onszelf denken en aan ons eigen lijden, maar aan dat van anderen, aan de vreugde van de anderen waarin we kunnen delen, of aan hun lasten die we met hen willen dragen, of aan de vervulling van onze plichten. Daar kunnen we om Gods wil te vervullen al onze aandacht op richten, heel de toewijding van ons hart, al onze energie, om ze zo tot een voortdurend gebed te verheffen. Dit is het kleine geheim waarmee we steen voor steen de stad van God in ons
en onder elkaar opbouwen. Daardoor zijn we reeds hier op aarde ingevoegd in de goddelijke wil, in God, de eeuwig tegenwoordige.